De poppenspeler Fijke Bosma en Omroep Friesland regisseur Pieter Tseertsma had de jaren de filmmaker Sjoch, daar luidt wat op het diek. Een film waarin de fantasieverhaal van de marionetten en de werkelijkheid bij elkaar komen. En mooi een hoed in de haatrol. De hoed komt weerom op het plak dat er waar komt, maar wer kent het oude stee amper. Wanneer dit dan een droom is, laat ons dromen.
Als vaak mijn teens een jacht van dremen binnen. O, dwarp, ik weet het nou. Ik dank je uit dij. Hier voel mijn jonkheid al de fantasie. Van wolkenvlecht en ondergaande zinnen. Hier dreeuw saheeg de hemel boppen mij. In jachte dremerij. Reis je, jonge Fries, verkende vrouw, leeuw net bij mij mijn breipot. Vlucht eruit en doch het gauw. Neem een kwad besluit, bier, jeder als het wist, is toch oud.
Ja. Het is hier hoog. Ja. Nee, niet hoog. Dan wil ik kerstdekkers. Nou, nee. Ga naar beneden. Tik, tik.
Wit van kouwenblommen de polderdik. De rijden green, het wetter flonkert en kleer. En oer de stannen soezelend een zuchtje zuidenwind. Al soezend laik, dit jonkje doe. En ik weet oors neer als jen en hartjen. Van binding en van skiering wist ik net. Ik had er weer best. Mijn jaren letter boeg door het spelen in het stille wetter. Maar het schotholle. Nee, nee, dat wist het net. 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 Dat wist het net.
binnen van die dingen net te vangen in die hoorn. 4 op een afstand bewegen ze. En bij elke stap wat dichterbij worden ze waai. Die, boervrouw, post en poes, je maaien verder zonder mij. Ik liet mij vrij. Liet bonte luchtballonnen naar de hemel waaien. Wieuw mij uit, vaarwel, en roep mij net waarom. Ik kom.
In het labyrint van takkomst en verliezen vind ik geen hout. Als vaak nog wat onwennige beteren. Vergeten stemmen uit een ierenbrood. Geen op het taast, de moorden koud. Schimmergedienen die het geheimen hoedje. Een door valt in het slot van mijn onthoud. Ik hartje naar de hetslag van het geer. Lees op de boeim van mijn schouw en liet mij druwen. Hier wil ik bij. Hier wil ik altijd blijven. Ah!